Als we af gaan slekken en je moet afstoppen, dat je dan even buiten je voorganger stuurt en dat je met je voorbolder bij hem op de achterbolder even vast kan maken. Dan zijn we vanavond om 5, 6 ongeveer in de Parksluis. Dus dan kunnen jullie in Rotterdam nog even gezellig een biertje nemen. Dit wordt een hele lange rit, hè, Rotterdam. Ja, en zo'n lange sleep. Het is natuurlijk, je hebt allemaal geen zware motors en zo, dus je moet even oppassen voor het spul. Je moet wel heel blijven. Nou, we moeten wat sturen en wat opletten, hè, want we vrijden er ook in het Amsterdam-Rijnkanaal natuurlijk. Dus nee, voor de rest net, we maken er een mooi uitje van. Er staat 240 pk staat er in de sleepboot. En dat is sterk genoeg, want zo'n scootje, het gewicht is het niet. Het is maar een bolletje wat drijft. Ja, we zijn erbij gekomen eigenlijk door een Rotterdamse club, de mensen die ook de Bavaria City Racing organiseert. En er is al een keer eerder met scootjes gezeild op de Kralingse Plas. En diezelfde club dacht dat moeten we nog een keer doen. We willen natuurlijk graag toch een beetje Friesland promoten. En dat doe je met scootjes op het water. Uiteindelijk zijn er 10 scootjes die daar wedstrijd gaan zeilen. En er zijn dagdelen verhuurd. Dus er zijn iets van, ik geloof 5 dagdelen verhuurd. Door bedrijven met 20 man op een scootje mee kunnen varen en een gedeelte in een tent, een VIP-room kunnen huren. Ik geloof dat het meeste nu verkocht is. Dus ik denk dat het een heel groot evenement is, ook voor de toeschouwers. En het wordt heel groot uitgemeten op de Kralingse Plas. Het is heel iets natuurlijk en het is meer, het is ook meer een showmatig gebeuren natuurlijk. Dus we houden het al hier een beetje keurig en netjes onder elkaar. En, we hebben het gasten mee, dus ja, dat is ook wel weer door. Dus van de wedstrijden op zich verwacht ik net zo vol. Maar ja, aan de andere kant, ja, we maken wel graag voor rondvaren, dus we zullen als jij nog even winnen kunnen. Ja, wat verwacht je ervan? Nou, een groot spektakel. Het is maar een klein meertje. En met 10 scootjes daar een wedstrijd te varen, moet je natuurlijk wel de kop erbij houden. En met z'n allen een beetje tolerant zijn, maar ja, we gaan er wel een wedstrijd van maken.